verlijven op breuklijnen. Het rommelt in het diepst van de menselijke beschaving. Het onbehagen worstelt zich via de barsten naar boven en via zo'n stampvoeten op die eerd. Omdat we allemaal een mening moeten hebben. We hebben allemaal een mening nodig. We moeten allemaal een mening hebben. Voor overal vinger van gaat van. Is het glas half vol, is het glas half leeg? Verzin het er tegenwoordig niet eens over eens of het überhaupt van glas is. Want we hebben overal een mening over. En dat komt maar door één beroepsgroep. Door de marketing. De marketing is het als schuld dat we hier allemaal een mening hebben. Maar per slot van rekening moeten we overal een mening over hebben. Sinds de klantreis en de klantbeoordeling. Er hoeft maar een gemiddeld product aan te schaffen. Lot voor ons even gaat verzinnen. Een pallet weskniepers. Ja, een pallet. Een pallet weskniepers. Nu moet je er toch niet aan denken dat ze op een regenachtige donderdagmiddag weskniepers tekort komt. Dus immer groe denken. Want wat dat betreft werd toch in ons leven veel te klein en veel te kneuterig gedacht. Veel te klein en te kneuterig. Ik sta wel eens achter lui in een supermarkt die 2 flesjes beer afrekenen. Er zal ongetwijfeld ruimte zijn in het wetboek van strafrecht om die lui met rollator en al de winkel te flikkeren. Veel te klein gedacht. Er zijn waarden in het leven, beste mensen. En de waarden zijn beer per krat en wien per doos. Er zijn zelfs lui die hebben toe in het assortiment een wienstop. Een wienstop, dat is bedoeld voor als de fles niet leeg gaat. Wanneer gebeurt dat? Dat de fles niet leeg gaat. Dan moet ze zich ook schamen. Maar goed, toen heb je pallet weskniepers gekocht. Toen is het etablissement nog niet uit. Of toen werd ik meteen gevraagd of ze de verkoper wil beoordelen met een mening. Door het plafond, door de vloerbedekking en door dorpel wil beoordelen. En als ze toen werd gevraagd, wil ze dit product misschien ook aan die familie aanbevelen? Ja, ik heb nog wel een neef, daar zou ik dat aanbevelen. Ja, de ganse pallet, bovenop hem, paf. Ja, dat is zo'n neef die organiseert feestjes. Weet je wel, hoe de tuinstoel zo in een kwart stond allemaal. Dan moet ik er een mening hebben. Feestjes die zo ongelooflijk slecht zijn dat ik ze aangemeld heb bij Amnesty. Dat soort feestjes. Overal moet er een mening over klantreis. Ik wil geen klantreis. Ik wil gewoon witlof en sinaasappels kopen. Ik wil ook geen service in de trein. Ik wil gewoon van A naar B. En dat is al lastig genoeg tegenwoordig voor dat geld. Het gaat niet goed in de wereld. Het gaat niet goed, de crisis zakt door in de kleinste kroegjes. Big Benny na het sluiten van de velden in Groningen. Big Benny kan niet meer de bühne op met gaas. Dat gaat niet meer. Dat gaat niet meer. We hebben in Nederland lui in de Kamer gekozen die de maanlanding ontkennen. Dan moeten we ze met een paraplu op de zak houden van kijk, sterren. Zo erg is het al. En ik zoek laatst nog Frans Timmermans. Ik kwam Frans Timmermans tegen in een tuincentrum. Dus dingen met een puntmuntje op en een sjoepkerkje in de heng. Is dan toch die baard die dat deed, hè? Een sjoepkerkje in de heng. Dan kom ik niet aan Frans Timmermans voor de duidelijkheid. Frans en ik hebben dezelfde sportschoenen. Met een sjoepkerkje dingen in de heng. Want Frans kan een groot sjoepkerk om te komen hoe we willen komen. Een groot sjoepkerkje. Het is toch vreselijk dat degene met de meskar en alles ondersput, dat hij wint. Zou de koning dat ook zeggen? De linkerkant van de politiek had hem al afgeschreven. Voor weer een republikeins is de bedoeling. Ik zou zeggen, probeer voor iets maar eens forsvrij de winter door te komen. Kijk of dat lukt. Want hij had het toch al zo zwaar. De koning, laat eerlijk zijn. Dan vingen ze het lidmaatschap van de NSDAP van opa. En de koning denkt alleen maar, hij hoort de mensen nog ergens bij. En het werd nog veel erger. Want er komt nog van alles hoe dat archief. De prins, Bernhard, en met die grote bril, die had dat allemaal gevonden. Die kijkt met die grote bril er dwars doorheen. Er komen nog veel meer dingen. Het spiraaltje van Wilhelmina is gevonden. Dat waren nog spiraaltjes, die moesten nog opgedraaid worden. Vandaar ook landgenoten. Er komen nog dingen boven. Het schuurapparaat van Juliana komt nog. Dat sting nog afgestemd op heel slecht huichelachtig Duits. En de voorhuid van koning Willem II is gevonden. Koning Willem II houdt een enorme vooruit. Daar hebben ze het communiefeest van Alexia nog ingevierd als tent. En dan kent je je afvragen, Ramon, moet dit nu allemaal? Ja, dat moet. Maar goed, dat is ook maar een mening.